wij zijn begonnen met het laseren van dit beeld. Maar vertel me nou eens, wat is nou de betekenis van dit beeld? Nou, het is een bronzen beeld. Hij is ontworpen door Bart van Hoven. En die is gemaakt eigenlijk voor de uitbreiding van Teylers Museum. Oorspronkelijk de eerste museumzaal was de ovale zaal hierachter. En in 1884 is de uitbreiding richting het Spaarne gemaakt, dus met een nieuwe hoofdentree. En dit is de bekroning van die gevel. Nou, de betekenis van het beeld, het is wetenschap en kunst door faam gekroond. Aan de linkerkant zie je de dame met wetenschap, met de boeken in haar hand en de globe. En aan de rechterkant de dame met het penseel en het schilderspalet. En ook het beeldhouwwerk aan de rechterkant. En de faam gekroond, nou, je ziet de lauwe kansen hier die boven hun hoofd worden gehouden om die in ere te stellen. Ja. Ja. Bijzonder zeg. Dus meen je nou dat dit beeld gewoon hier al 150 jaar staat? Er is nooit wat aan gebeurd? Nee, dit is het klopt het originele beeld. Er zijn wat kleine herstellingen aangedaan natuurlijk, om het te onderhouden. Maar dit is het origineel. Zo, dat is bijna niet te geloven zeg. Ja, het heeft een hoop doorstaan, weer en wind. Ja. Nou, wij weten dat het heeft wel wat ingehouden. Hè? Het bepalen ook van hoe we moesten gaan laseren. Dat was best wel een gevecht. Ook met de dames die daarna de patinering gaan aanbrengen. We moesten bepalen met welke diepte we moesten laseren. En we zijn uiteindelijk uitgekomen op 70 watt, waarmee we moesten laseren om te zorgen dat dus die patinering op een juiste manier ging reageren. En ja, ik zelf ben heel benieuwd wat straks het resultaat wordt. Want de bedoeling is toch dat hij hetzelfde effect meer gaat krijgen, hè? Dezelfde uitstraling. Ja. Dus ook weer de groene uitstraling. Ja, klopt. Wat we nu zien is heel veel zwarte aanslag op het beeld, wat de beeldentaal verstoort. Dus je kan heel slecht meer de details zien, zeker vanaf straatniveau. En oorspronkelijk is het beeld na het aanbrengen redelijk snel groen gecorrodeerd, dus verkleurd. En die meer effe groene kleur willen we weer terugbrengen. Dus alle zwarte aanslag wordt verwijderd. Er zijn heel veel proeven gedaan, dus niet alleen voor het laseren, wat jullie hebben uitgevoerd, maar ook het opnieuw patineren. We hebben 2 metaalrestauratoren zijn ermee bezig geweest, Janine van Rekem en Evelien Los. En ook de Rijksdienst voor Cultureel Erfgoed heeft proef gedaan van het materiaal, wat zit er nu op, wat de substantie daarvan is. En hoe kunnen we dan opnieuw die patinalagen op een goede manier aanbrengen. Dus dat is ook echt een zoektocht geweest. Ja. Nou, ik ben heel benieuwd hoor. Ik denk dat wij nog een week bezig zijn met het laseren, want we zien nu maar een klein deel, hè, maar hij is heel groot. Maar vooral het effect wanneer de dames de boel afgerond hebben. Ja. Dat zal er heel mooi gaan uitzien, verwacht ik. Ja, zeker straks het totaalbeeld, als straks de stijgers weg zijn en je ziet de gevel met die beeldengroep erop. Ja, dat completeert het plaatje. Ja. Nou mooi. Prachtig. We gaan het zien. So Gianluca, can you tell me something about the settings from the laser? Yeah, the setting from laser is one important things for use the laser very nice. It's important to make exactly the exactly parameters, because you can broken, you can damage the surface. You can broken also the stone. Then it's important to know exactly what kind of typology of laser used. Also the parameters are important, very important. Okay. So how you do that then? Is there a school or something where you learn this? Yeah, in Italy you must have the license for use the laser. It's strange in Holland. Many people buy the laser and everything can use the laser. In Italy you can do that because before you must take the license for use the laser for use the exactly typology of laser, exactly parameters, and also important to know the safety for
laser, for use the laser. Okay. So in Italy it's not allowed to work with a laser when you have no diploma, no license to do it. No. And I hear also from you that sometimes you go to Italy to give lessons on school for laser cleaning, and you write also a book about laser cleaning. Yeah. It's very nice that you do that, and I'm very proud that you are here and help us to learn another man in our company, so that they can laser cleaning and also with the good knowledge how they do that. Thank you for that. We zijn bezig om dit beeld van Bart ten Hove uit 1886, om dat opnieuw van een groene patinalaag te voorzien. Het beeld was oorspronkelijk niet gepatineerd, voor zover wij weten, maar is in de loop der jaren is het groen gepatineerd. Maar helaas is er ook een zwarte patinalaag opgekomen en dat zie je bij heel veel beelden van deze leeftijd. Maar die zwarte patinalaag is helaas niet echt mooi. Dat vinden we niet mooi. En het nadeel is ook dat je het beeld ook niet meer goed kan lezen, zoals wij zeggen. Je kan niet meer goed zien waar het beeld voor staat. En tijdens het museum heeft ons verzocht om die zwarte laag te verwijderen. Onderzoek heeft uitgewezen dat alleen die zwarte laag verwijderen heel moeilijk is, zonder ook de oorspronkelijke groene corrosielaag mee te nemen. En daardoor is besloten om het beeld te laseren tot op de rode cuprietlaag, de eerste oxidelaag van een bronzen beeld. En vanuit daaruit opnieuw een groene patinelaag op te bouwen. We zijn nu bezig met het opnieuw patineren. En dat kan je zien op het beeld. Het is in verschillende stadia. Een deel hebben we gisteren gedaan, een deel zit er wat langer op. Vandaar het kleurverschil. Het is de bedoeling dat het beeld ongeveer deze groen weer wordt. Dit hebben we vorige week aangebracht en patina heeft hier al wat langer tijd gehad om zijn werk te doen. Het is een chemisch middel wat we aanbrengen op het oppervlak van het beeld. We verwarmen het beeld met een föhn, smeren het in en verwarmen het nog een keer. En dan zie je niet meteen de uitkomst. Het wordt eerst meer zo, het roodbruine met het felle groen. Dit hebben we gisteren gedaan. Na verloop van de tijd, ongeveer na een weekje, trekt het meer naar deze kleur, de meer gewenste kleur. Dit stuk heb ik vorige week gedaan en ook hier zie je kleurverschillen. Maar het heeft gewoon tijd nodig en dan trekt de kleur weer meer naar elkaar toe. En dan krijgen we, als het goed is, deze mooie groene patina. En dan ziet het beeld er meer uniform, meer als één geheel uit.